We gaan een genomineerde de Come Together pin opspelden. En vandaag is dat Rob Hompen. Rob, je bent genomineerd. Weet je door wie en waarom? Nou, ik heb iets gezien. Dat is Dree Peters. Het was heel verrassend. Wat Dree zei, dat raakte mij wel behoorlijk. Omdat ik zoiets had van in coronatijd, hoe doe je dat? Hè? Hoe ga je verslag geven? En wij hebben eigenlijk met het team, we zijn met ongeveer 10 vrijwilligers, hebben we besloten dat wij alleen officiële berichten plaatsen en alleen 1 op 1. En dat heeft gewerkt, want er was zoveel nepnieuws, zoveel stemmingmakerij en zo. En wij hebben daar gewoon niet aan meegedaan. Rob, maar jij bent toch ook initiatiefnemer van de rode en groene posteractie? Ja, de rode en groene posteractie. Mijn partner en ik zijn betrokken bij Humanitas. En wij begrepen uit het noorden van het land, met name Groningen, dat daar een rode en een groene poster ontwikkeld was. Die eigenlijk bedoeld was als er een totale lockdown komt, om als hulpmiddel voor mensen die echt in de narigheid zitten. Maar ook als een soort saamhorigheidsgevoel van je bent niet alleen, we zijn met z'n allen en wij zorgen voor elkaar hier in Roermond. Dat bracht mij op het idee om dat ding gewoon huis aan huis te gaan verspreiden. Hoe betaal je dat? Nou, ik ben op zoek gegaan en ik kwam eigenlijk op het idee om het via de politiek te doen. Om te kijken of de gemeenteraad nou eens voor 1 keertje over zijn schaduw heen zou kunnen stappen. En als gemeenteraad naar buiten zou kunnen treden om dit als een gebaar aan de bevolking aan te bieden. Nou, en zo heb ik eerst de oppositie gebeld. Je begint altijd bij het moeilijkste. En daarna de coalitie. En ik heb die 2 mensen bij elkaar gebracht. Zo is het balletje gaan rollen. De gemeente heeft het omarmd. En daar hebben zich steeds meer partijen bij aangesloten. De Bijlbrigade. Come Together heeft zich erbij aangesloten. Dus het werd eigenlijk een geheel. Ja, Wim Cox die bood aan om het helemaal gratis te gaan verspreiden met zijn mensen. Nou, het viel als een puzzel in elkaar. Geweldig. Dus behalve het nieuws wat je iedere dag enorm brengt, want er zijn heel veel berichten, het wordt heel goed gelezen, is ook het je verdienste dat je de hele raad unaniem voor deze posteractie hebt gekregen. Daarvoor wil ik jou van harte de Come Together pen opspelden. En ik geef hem je natuurlijk aan, want opspelden mag je zelf doen. Ik ben zeer vereerd en hartelijk dank. Come Together. We moeten het met z'n allen doen en iedereen hoort erbij. Ook deze pen werd met hart uitgereikt. En ook deze mensen hebben we hard nodig. Come Together Roermond.